Ik ben Cheyenne en ik ben Sonier. Wat voor stoere sport doe je ook? Racen. En kist mij eens uitlezen wat voor soort race dat dit is, want dit is wel iets heel bijzonders, hebben wij begrepen. Dit is een junior dragster. En wat kist dan mooi zo'n junior dragster? Wat doe je dan mooi? Het racen. En hoe werkt dat? Kist dat eens uitlezen aan de mensen thuis die het misschien net kennen? Oké. Hier binnenin zitten de trapers en die kant daar zitten gas en de remmen en daar zitten gas. Hoe snel gost al wel net? 70 en 28. En kist mij uitlezen waarom wat dit zo leuk is? Wat vind je er leuk aan? Ja, nou, ik kan een heleboel prijzen winnen. En je denkt toch vaak als je jaren van auto's en racen, dan denk je, nou dat is echt wat voor jongens. Hoe kan het nou dat ik zo leuk vind? Nou, ik ga hem krijgen, dus ik ga hier eerst even oefenen. Maar toen werd ik nog heel erg bang, maar toen werd ik heel zenuwachtig. En toen opeens nog meer, want ja, toen voelde ik het zo graag dat ik het echt deed. Hoe heeft hij dat zelf ongeleerd? Hoe kan het dat je niet een keer zo stoer worden bent? Nou, ik dacht, ik wil dagracen. Dus ik vertelde het maar aan de klasse. Ik ga een junior dragster. En toen dacht ik dat ik het wel woed was. En het giet die op een gegeven moment ook niet meer hut kunnen af, want wat zou dat tot zien in huid? Ik wil de snelle motor eraf. Wie ben je in het oudste kroegje van Friesland? Hij is van season uit 1560, dus dat is natuurlijk ook al heel iets in niks. Hey, kom op, we gaan gezellig naar de kroeg. Want narigheid, dat is er al genoeg. Wij gaan stappen, een pilsje happen. Wie zit hier van Almaaien? Die had eigenlijk nog maar correct oornaam. Die had je voor echt een café, gewoon oordwarpje, fijne mensen, maar daar die het kroegleven eigenlijk net haalbaar. Een Lippenhuizen zetten. Ja, daar heb ik net even een kroeg warp. Dus wel schande dan het doen, maar ja. Dus, maar je gaat het verder, ja, waar je goed naar zijn. Het caféleven, dat leeft je. De mensen die willen graag het café blijft. En het wordt ook aan de gunt. En dat is ook een reden dat we zeggen, wie waren het hoor. Ja, persoonlijk vind ik het heel belangrijk. Maar ja, ik is conscient en ben aardig meesten. En eigenlijk is het wel standaard dat je wel mannen, wel mannen 20 bent. En ik soms wel meer. Het meeste wat je ziet, dat is dat je er eigenlijk altijd in komt. Was er wat bier drinken in Blijen? Goeie bierdrinkers. Ja, gelukkig wel. Ja, dat zit wel goed hier.
En hoe vaak binnen jou hier nou dan? Nou, tongen is vreed, sneus. Maar zou je graag komen? Ik mag echt heel graag komen. Waarom? Ja, het is altijd gezellig. Harry is mooi verzekerd met de inboet. Als het hier aanbaan, dan krijgt Harry ook mooi vergoeden. Zo slim is dat. Hier hadden cream schaatsen mij. Ja, als je het ziet, alsjeblieft. Oké. En je Jette, alsjeblieft jongens. Het is een prachtig mooi leven. Het is heel sociaal, het is heel breed. En wie ik zei van, we proberen ondanks alles, wat we toch proberen. En krijg wat ik zei, juist omdat de mensen direct zelf graag een café houden willen. Nou, wij hadden dat maar helpen kunnen. Hier is even te komen. Maar naar de kroeg leest hier, ja, dan vertien zei ik niet. Wij vinden het belangrijk dat zij er bent. Nog in zij net niet en misschien wel een jaar of 2 in de kroeg gaan. Wat mij dan? Het is een wisselwerking. Als wie er net binnen, als ik geen café, maar als ze net komen, kunnen we het net runnen. Ja, lekker lachen en weer genieten. Hoe zie je in de toekomst te meten? Toch wel rooskleurig. Ja, en het is ook een heel mooi café. Dat maak ik staan blijven als café. En dan ga je hem eigenhandig verzwaren. Ja, ja dat doen we. Melk kwam er hier.